zie wat doet het er en dan denkt hij van ik ken het wel. Jongen, dan nou rustig aan. Als je dat er een scootje binnenkant en dan wollen je uit. En maar zulke wind. Zie nou begint er met de voeten in denk ik. Zitten we er bovenop? Hey Tjepke, we hebben direct hele horen skippen, hè? Horen zieltekens. Ja. Hoe moeten we dat hebben? Ik ben er even in komen, maar ik hier eigenlijk al rekenen op op wat advies en steun van Ilke daarin. Het is Joort Hurdewien, hè? Ja. Grutte, brede skippen. Dus het is zeker Heerskop, Henk Recht, Sokkerman, die hebben wat meer te zeggen dan die lidjes, zoals Tony Brundel en Jelle Talsma en zo. Altijd trogje. Altijd trogje. Dit waait nog wel hulp. Het is nou in precies legerwal, nou Winkracht 6, ik bezitten. Nou, dan is het eigenlijk op Islamar al haast zo vanwege de wegen die erbij. Maar die scootjes die zijn net gebouwd op wegen. Nee. Die zijn gebouwd op snelle fletjes die ondiep binnen, bij wie je spreken. Dat is het scootje in de tierenbouw. Die zijn net gebouwd op Islamar. Kwam vroeger ik net op Islamar. Daar veerden ze met die clippers. Wat doen ze hier dan? Dat weet ik niet. Goed, wie de Gay Pride in Amsterdam. Die koe gewoon trok in. Maar hier in Hielpen, bij de eerste zielerij van de IFK's, lassen die hetero's het net hoor. Oké, de verkiezing van de beste Friese kaas. En met als jury hebben wij Joop Braakhekker. Ik ga het eens aan... Goejoen, welkom vanuit Hielpen. Welkom bij het Koetjesjournaal. Wat er zo goed zield worden. De eerste wedstrijd van de IFK's. Maar ja, er stiet te volle wien. Wien krijgt saus en dat betekent hege golven, te gevaarlijk. En dus waart de wedstrijd skrost. Maar het Koetjesjournaal, dat gaat altijd terug. Nou ik weer, op debatte 4. Waar ben je dan de gast? De wedstrijdleider Saskia Westerhof. Lucas Bauma, de winnaar van de C-klasse. Want de C-klasse, die gaat van de morgen wel gewoon terug. Klaas Jonsma is er vanzelfs en hij neemt zijn mystery guest mee. Maar voordat we naar binnen gaan en om tafel zitten gaan voor het peteer, je eerst verslagjouwer Eelke Lokke even hiftje bij de verskaterskippers wat zij voelen van de beslissing van de wedstrijdleider om de wedstrijd hier in Hielpen te skrossen. Het scootjeshilm Joort in Hielpen gaan net terug. Dat was een vrij duidelijke zaak. Er zit een Winkracht 6 in de wegen. Die zit hier wat op legerwal en heuge golven. Praat even met Walter de Vries. Walter, je bent hier van de morgen kamp vanuit Staveren. Nou, hoe heb je dat gedaan? Nou, we hebben dikke zeeën van Staveren en dat hij weer heel moeilijk te sturen. Nou, want die geweren die gaan helemaal niet mooi en dan is het gewoon net verantwoord om te zielen. Dus de wien die kan je op heeg zielen. Op binnenwetter, maar die golven dat is net vertrouwd. Dan kan je bijna net op koers houden. Dat is hartstikke moeilijk. Nee. Je voor zielen, maar net wedstrijd. Nee, juist. Dat is het verhaal zo'n beetje. Ja. Ja. Dit wordt zonde, hè? Ja, maar jammer, hartstikke jammer. Want we willen graag hier op Hielpen zielen. Het mag dat mooi, kan je dit publiek en die mooi zijn. En we vind je zelf ook al machtig hier knallen, want die heeft mooi wetter onder de kont. Dus wij willen graag met die Rutte Skippen hier varen. Ja. Van de morgen weer het redelijk met de BNC-klasse, dat kon nou wel, maar daarna weer te hulp mis. Ja, nee, want wij kwamen uit Staven, waar je zeker al saai krijgen. En we gingen de beulen vol om ons een beetje onderuit te houden, zeg maar. Je bloeien nou lekker lezen. We bloeien mooi lezen, ja. Laat je wel houden dat het wat minder begint te waaien en dan heel even morgen of desnoods maar niet nog op. Ja. Maar zeg nog eens een raar verhaal vertellen. Ja. Het waait man je weghut. Nou ja, dat is wel.
Als het dan Westzak waren, dan wordt het wel moeilijk. Ja. Hè? Maar we kennen niks aan de waarde. Man. We hebben soort aan die skippen en we hebben een soort ziel getraind en die. Maar het eerste wat we net waren, kunnen we het waar in de hand hebben. Nee, maar dat hij was zeer, want ik bedoel, dat is een man die hard wordt van zwierwaarde. Ja, wij willen graag deze winnen. Ja. Alleen maar een hooi, herinner ik me nou. Ja, alleen maar een hooi ging niks super. We waren het nog een raket, maar dat deed ik samen. Ja, dat is zeker, we hebben waarheid in de hand. Wie dat maakt, dat zou weer, dan zouden we elke dag maar weer krijgt jou hier buiten wetten. En dan krijg je als er uit het oosten wat komen hier kleerwijs, dan hier weer prachtig mooi zielig in. Maar ja, dat is nog helaas net zo. Tot in Brunel hartstikke zonde dat het Joord net terug is, hè? Ja, het is heel jammer voor het publiek, maar ik ben er zelf niet zo rouwig om. Nee, want die Lietse skipke, dat wil net in deze golven, hè? Nee, die wordt zo 2 meter opzij gekwakt, dus ik ben er niet ontevreden mee zo. De beslissing vond ik wel ook terecht, want er zijn schepen hier naartoe gekomen en die moesten met 2 maanden het helmhout vasthouden. En dan de eerste dag vrij oplopen, er zit niemand op te wachten. Ik vind het een goede beslissing. Ja. Maar toch ben je een beter begonnen te zielen met Zwederwaar. Zeker, zeker. Kijk, en wat moet. Kijk, als ik voor het klassement wil gaan, dan kan ik deze alweer aftrekken, want het wordt voor ons niks geworden. Maar de buurman wel hoor, die wil graag zeilen. Ja, dat showen we dadelijk even. Kijk, die is een 1,5 meter hoger dan wij. Dat kan je mooi zien, hè? Ja. Kijk, Ja. dat scheelt wel een stukje in die golven. Ja, dat die Jimskip vroeger wat verkeerd bouwt, zeg maar. Ja, maar het was een heel klein scheepje, hè? Dat hebben we een beetje verlengd. Ja. Nee, maar het is zonde van de IFK's dat zij het. Ja, het is jammer dat de wind zo aanhaalde, want vanmorgen was het goed te zeilen. Nou, maar ja, ze hebben vervroegd afgeblazen, dus ja, de beslissing ze zou ook wel aankomen en er ging er al eentje om. Dus nou ja, dat is, om extra aanvrijen te voorkomen vind ik het terecht. Nou, als er Joord in je zielen wonen hier, dan weer het zeker heerskop. Jazeker, we gaan graag zielen wonen. Als het goed komt weer, weet ik niet, maar we gaan wel zielen wonen. Ja. Want het skip doet het echt met dit waarde. Ja, dat skip kan wel wat we hebben, ja. Ja. Maar dan wordt het ook lastig. Ben je dan gefrustreerd? Nou, ik ben gefrustreerd door het wachten. Dat is volle vervelender. We hebben er al die kleren voor, alles is kleermaken, het spul uit hier en de mensen meer. Nou, dan is wachten vervelend. Ja. Maar dat hebben we nu 2 weken in de SK's gehad, dus dat hindert dus niks meer. Ja, maar we zijn geen SK's, no? Die IFK's die hier eigenlijk zielen moeten. Ja, maar koe net. Nou, dat denk ik wel wat oors hoor. Het is wel kennen, het wil wel moeilijk worden, maar ik denk wel kennen hier. Maar dan ben je een PK met staven die zijn nou. Ja, nou die mensen heb ik net sprutsen, dus dat weet ik niet. Dat vertel ik die nog. Nou, dat is mooi. Nee, maar goed, het wordt de hut. Heel hut. Maar kies verloren waren. Je bent van outsider favoriet worden. Is de term van ik wil zielen? Nou, dat vertelt mij nice. Ik weet van niet. Nee, maar dat vertellen oren bepalen dat ik. Nou, ik ben gewoon zeker en ik blijf gewoon zeker. En we zielen ervoor en dan zullen we wel wat we willen binnen, hè? Dus zo je menu werd. Zo dat. Ja, Saskia Westerhof, wedstrijdleider van de IFK's. Ik hield een safvolle nacht aan. Eindelijk eventjes, ja, bij de SKS hield hij het wachtje, dat zei hij, kijk niet, kijk. En dan is er eindelijk wien en dan gaat het wennen terug. Ja. Wat een domper. Het is niet anders. Het is net oors. Nee. Dat is wel heel erg nuchter. Ja, dat is misschien zo, maar je komt buiten, hè, 8:30 varen we af. De BNDC hebben hun race. Tijdens de race haalde het al flink aan. Er was ook een voorspelling dat het flink zou aanhalen. En ook de voorspellingen dat het allemaal weer wat terug zou, wat minder veel zou zijn. Ga je dan een beetje misschien al wat twijfels? Van, als het maar goed komt? Ja. Maar goed, je gaat naar buiten en je hebt te dealen met wat je op dat moment hebt. En je kijkt om je heen en je ziet wat er gebeurt. En wat gebeurt er dan? En we zagen bij de BNDC dat het op een gegeven moment best wel heftig was. En, maar het bent een flinke meisken. Ja, flinke mensen, maar het moet ook allemaal heel blijven. En het is niet 1 schip wat zeilt, maar het zijn er 16 of 14 tegelijk. En die maar wat ruimte van elkaar. Ja, dat zal best, maar het moet allemaal wel heel blijven. Het moet verantwoord blijven met elkaar en iedereen. En dan heb je een leuke race. Vroeger zijn ze bij de IFK's onder de zon lossen wij het net al. Ja. Ik denk dat je moet kijken naar hoe gaat het in de boot. Kijkt iedereen nog vrolijk? Nou, dat is Jozef maar net zo vrolijk. Gewoon nee hoor, nee. Want Lucas Bouma, winnaar in de C-klasse van de Moorn, want Jim had wel het wetter op West. Ja, hoe ging je toen van de Moorn? Nou, het kon net beter. Het kon net beter? Nee, van Jim net natuurlijk. Bij Regionaal, dat win je wel. Ja, prima. Ja. Nee, maar want welke krijgt hij Jim toen? Nou, ik denk 4 jaar. 5. Ja, 5. En Jim hier een geweldige dag dus, Alex. Ja, een prachtig begin.
Dus Ja. ik kan mij wel zo blijven. Ja, want Klaas, ook zo is eigenlijk van die C-klasse. Dat is een zeer amusante klasse en Ja. een zeer competitieve klasse. Ook. Ja, om misbegrip wij te nemen, ik snapte best dat het net ook voor mij. Toen wij het harder als vanmorgen. We hebben prachtige C-klassen. Misschien wel de mooiste C-klasse stond Jern Ulbeswagen zit erin. En Lucas Bouwman die vat zat het de tjoggen Grote Pier. Dat skip kennen wij van de Lost Boys. Dat is een super skip. Nou, Grote Pier met de oude zeug. Ik een oude kampioen, het oude huis met scootje dat hier in mei. Nou, die waren ook helemaal niks. Maar Baas Krom, die had er ook met de verwisseling. Dus dat liep het er ook op. Nou, een Noortje, die wil ik echt wat presteren. En de oude drillpalen dat hier in mei. Nou, de alg heeft misschien abacadabra. Maar dat geldt wel, jongen. En dan komt hier een man, een veekoopman uit Jarbert. Hoe hebben we dat? Ja, het begin is gelukt. Begin is gelukt. Ja, het begin is gelukt. Nee, maar, Nee, even maar uitlezen dat beste- misschien. dat Klaas beste- moet even uitlezen denk ik, voor de meeste thuis. Want Jim Siel op de Grote Pier. Eigenaar is zeker Heerskop. En Jim had de Grote Pier hier van Heerskop. Neem ik aan, hè? Ja. Ja, want Jedder zielen daar de jongens van de Los op. En die had de kampioen op best. Het is een kampioenskoetje. Ja. Nou ja, dat is wel makkelijk, toch? Maar Lucas, hoe krijg je dat teugen waarop? Want die losman in het spel met zeker heerschap bij alles rauw klauwt. Dus het moest er al keer op naai op. En hoe krijg je het zo snel goed trimt waarop? Ja. Gewoon je best doen. Ik ben al van het begin april bij aan het trainen. En het gaat elke keer beter. En, ja. Heeft het spel weer omgekocht? Van, Ja, hetzelfde spel van de jongens dat heb ik genomen. Dus, en heeft die geholpen te trimmen? ja, natuurlijk. Je bent wel een beetje handig geweest. Nee, koopman. Op een skip. Die lette vorige kampioen. Het samenheidje dat het als kampioenskoortje werd van. Ja, je hoeft niet 2 keer uit te vinden, toch? Nee, maar je bent debutant in Ja. de C-klasse. Maar dit scootje, heb je dan zelf misschien extra iets van een bepaalde druk dat je hier eigenlijk gewoon kampioen willen worden? Nee, ik heb helemaal geen druk. Want er zijn zulke kanonnen die meevaren in die C-klasse. Dus ik kan er lekker mijn eigen ding doen. Ja, hij manoeuvreert hem nou wel een beetje in de rol van underdog. Ja, maar daar heeft al bij jou het verslaan. Hoe is dat aan? Ja, nou, dat is weer wel leuk, toch? Dat is weer vol leuk. Ja, we hebben er wel een paar biertjes gedronken, ja. Ja, Maar hoe is dat aan, weer de vraag? ja we komen gewoon volle hudden aan zullen. Dus ja, dat weer wel duidelijk. Nou, dat weer Jules samen. Verder als iedereen oors, dus eigenlijk best een potentiële A-klasser. Nou ja, dat weet ik niet. Maar we willen graag wel promoveren, dus dat is wel leuk. Dat is wel het doel. Toch, die jongens van Los, die hebben de spul gekregen met Heerskop. Je mag er geen spul krijgen met Heerskop, want dan zet hij zelf het scootje aan natuurlijk. Ja, daar ben ik net benauwd voor je. Ik doe net te moeilijk hoor. Dus, Dat is haast 2 meter, hoe zeg je? nou, Wat ik wel leuk vind van Saskia nog te vragen, van nou hebben we flink weken 3 keer die SKS aan, dan zitten wij altijd maar te janken en te zeuren, dat komt van die lokale meesken. Doe best de vaste wedstrijdleider. Ja. Wat is het verschil? Nou, wij doen dus de hele week het spelletje wat zij 1 dag doen. Ja. Hè? En, Dat is het ik oors. anders. Doe je het anders? Ja. Ja. Of ik het anders doe deze week, Ja. Als de man van de SKS. Ja. dat weet ik niet zo goed. Ik Hoeveel denk adviseurs? dat de commissies van de SKS niet zo heel veel wedstrijden draaien als alleen... Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Maar waar heeft er ik alle adviseurs bij die te staan die roepen van er komt Je moet je voorstellen, ik heb een heel comité en iedereen weet wat hij moet doen. En je stuurt ze aan en iedereen heeft ook een idee over hoe het gaat en zien dingen. En in feite adviseert iedereen. En dan hebben ze dan bij alle commissies wel eens Windfinder en Windgoeroe Ja. en Piet Paulus. Ja, ja. En hoe is dat daarmee om? Ik draai 's morgens de Goeroe en de Finder uit. We hebben vandaag contact gehad met Piet Paulusma. En iedereen vertelde me dat om 2 uur was het hoogste harde wind, hè, de piek. En daarna kon er worden gezeild. En we hebben gezien wat er gebeurde. Maar hoe is dat dan? Je gaat naar buiten en je ervaart het. En hij ging gewoon niet, hij zakte niet in. De wind. Nee. Ik had die wel bezig, jongen. Dus zei het heel bescheiden. Ik zeg, daar stoot dorst. Alles aan de kant. Er is 1 baas. Stel, ik bepaal. Ja. Zij is dat net. Is dat echt zo, ja? Dan ben je Tuzek. Nou, nee hoor.
Nee, maar Klaas, want ook pleit het natuurlijk, en dat wie eigenlijk de oude 2 weken van bij de SKS, het elk dorp heeft zijn eigen wedstrijdcommissie. Ja. Bij de IFKS is dat net zo. Is Nee. een inwedstrijdcommissie. Ja. En het wie eigenlijk een beetje het pleidooi van Klaas de oude 2 weken, omdat ik bij de SKS te doen. Als het kritisch is, hè? Dus Ja. net, maar gewoon met het kritisch is. Nou, ik denk dat het wel wat heeft als ieder dorp zo zijn eigen comité en het hele feest eromheen. Natuurlijk is dat wel aardig. Zoals maar... ik het tegen de buitenkant aankijk, denk ik van, zeker als de wedstrijden goed lopen, dan is er niks mis mee. Maar nu hebben we daar rond 14 dagen gehad bij de SKS en we hebben dit. Ja. En zij is nou, ik hier toch wel graag een van die wedstrijden organiseren wilt. Snets bij Gelieks, juist. Ja. Ik vind het leuk. Ik vind dit spelletje leuk. En ik Maar vind wie het er leuk dan om te doen. de ondogen ze vragen. Dat weet ik niet. Ik heb het niet heel erg goed gevolgd. Dus ja. Nee. Ik wil nog even naar Lucas. Ja. Lucas, nog een, natuurlijk, we zijn nog maar begin. Het is een geweldige start. Dat kind natuurlijk net minder. Wat ben die verwachtings nou voor de rest van deze weken in de C-klasse? Nou, gewoon probeer je bij de eerste 4 altijd een beetje Wat een voorzichtige zetten. doelstelling. Wat een voorzichtig. Maar het Dan kampioenschap. begin alleen zo goed mogelijk. Dat is logisch. Natuurlijk, natuurlijk. Dat is natuurlijk vet, dus we zitten wel. Ja. Gas erop. Gas erop. Ja, en heeft een gas erop. kampioenskoetje. Steeds nou gewoon verdikken, maar ik weet je gewoon kampioen van de C-klasse. Nee, Ulbe is een Ik zie die Ulbe snot verdedigen. Dat weet ik. Maar dat maakt het niet, we zitten wel. Hij wil promoveren. Hij wil promoveren. Ja. Dat is volle belangrijk als kampioen worden. Ja, ik wil graag. Wij willen graag promoveren. Ik ben allemaal jonge jongens. Ze willen al je wat vooruit. En een jonge vrouw. Jonge vrouw, die heb ik maar, ja zeker. Ja, dat wil elke keer Klaas. Dat was nou ook een jonge vrouw. Ja. Nou, het wordt tijd voor muziek. Tierentank voor je komst naar de studio. Want er is muziek van Liesbeth Munnigsma. Liesbeth, welkom in het Scootjesjournaal. Want ook kroost die eigen noemers, hè? Ja, klopt. Wat het noemen was daar als jongens is. Weet je dat hoe? Ja, het gaat hoe het vinden van je eigen paard eigenlijk. Hoe moeilijk dat ik kan wezen af en toe. En ja, dat is toch elke keer weer de kracht moest vinden in diezelf om toch die eigen paard te gaan. Oké, nou, heel veel succes. Liesbeth Munnigsma, maar het noemen Find Your Own Way. Open up and let the light come in. You spend too much time in that dark hole. Come out and show your face. Pull yourself together and come out. So come on now, find your strength and hold on to that, 'cause you know you can. Don't let your weakness lead your life, 'cause you know you'll find your own way. Find your own way, oh, find your own way. Be proud of what you do, 'cause it comes right out of yourself. Just learn from your mistakes, but don't ever let your head hang down. So come on now, find your strength and hold on to that, 'cause you know you can. Don't let your weakness lead your life, 'cause you know you'll find your own way. Find your own way, oh, find your own way. But sometimes I just can't find the strength that I have inside. Then I tell myself the story I sing, and I try to stay strong. So here I am, I'll find my strength and I hold on to
do that, 'cause I know I can. I don't let my weakness lead my life, 'cause I know I'll find my own way. Find my own way, so here I am. I'll find my strength and I'll hold on to that, 'cause I know I can. I don't let my weakness lead my life, 'cause I know I'll find my own way. Find my own way, oh, find my own way. Find my own way, oh, find my own way, oh, find my own way. Find my own way, oh, find my own. Find my own, find my own way. Prachtige klanken van Liesbeth Munningsma met het nummer Find Your Own Way. Ja, Klaas, dan heb ik nou even pauze, hè? Want de gast van Klaas... Ja, maar dan is het mij wel. Oh, ik moet wel mij wel. Want Romke de Jong. Ja, maar ik had ook geweldig zin om meer Romke de Jong. Allereerst even Romke, die is bij de IFK's, een van de meesten die sponsoren warven heeft om een faillissement te ontrennen. Want het ging net goed met de IFK's? Het ging financieel net super. Nee, financieel ging het niet super, maar de IFK's bloedt altijd natuurlijk, no? Ja, maar dan gaat Joert naar hij mijn sponsor. En dan gaat het Joert net terug. Wat zei zijn sponsor dan? Ja, die sponsor die er helemaal ziek van. Ik kreeg tegen Sjouke Boersma praten van Dauma. En Sjouke zei, Romke, we loeken je sponsorschap in, want dat gaat net terug. Per direct? Per direct. Nee, maar een grapje. Maar ze vinden het natuurlijk, we zijn hartstikke wie met Dauma. Maar ze vonden het wel hartstikke jammer. Die winnen een soort meesken te zien. Ik jaren van meesken op het dik. Er zijn nooit zo volle meesken geweest. Dat is natuurlijk super. Het is hartstikke mooi waar. Maar waarom terug de beslissing? Ik denk het wel, ja. Maar ik hier graag zien krijg een zeker heerschap. Ik ben een van de Zwitserse skippen. Ik kan een verschil een beetje opheffen, maar de skippen die wat lichter zijn. Ik hier graag zielen. Of graag zielen wel, dat is een beetje te groot. Maar... Je is er wel uitgegaan. Ik heb er wel uitgegaan, ja. Ja, maar het verhaal van Romke de Jong is die zit er bij de Kuilaat. En dat is een geweldig groot recreatiebedrijf. En hij kan een presentatie bij hem mij maken. Dat is mooi, Klaas. Ja, weer mooi. Maar zij het ging helemaal net goed met toerisme. Nee, wij moeten door de bocht in Friesland. Nou ja, we moeten wel dingen verhoren. Ja, maar dat vertel eens even. Maar dat heb ik de kraaien in de wereld verhoren. Ik kom eens in. Ja. We worden sneller. We zijn aan het appen, we zijn aan het internet. We doen van alles. Die jonge lui komen net meer van een zielbootje. Nou, dat weet ik niet. Die komen ik wel van een zielbootje, maar die willen ik horen dingen. Die willen misschien ik eens even vliegen, maar de vliegmachine naar een andere locatie. En de wereld die wordt volle sneller en volle dynamischer. En daar hebben we moeten krijgen en daar hebben we leren op in te spelen. Maar dan moesten we hier helemaal investeren. En Vlindier zijn we waarom gaat net zo goed, maar die is even druk bij het bedrijf. Dan denk ik, nou, is het bedrijf er nou bij of dwaast het nou aan? Hoe vergiet dat? Nou, ik moet wel zeggen, de bedrijf is van mijn nummer 1 en het ziel is nummer 2. Want van het bedrijf moet ik het ziel betalen. Dus dat is wel even, wat mij betreft, is voor mij het belangrijkste. Maar natuurlijk, beide kies net heel van. Maar ik kies voor het bedrijf. En ik doe het bedrijf er net even bij. Maar je kunt het wel combineren dus? Ja, ik ken het wel. Tuurlijk. Karret is wel een, Karret is wel een bedrijf waar een soort meesgewerkt en hoe je net alles zelf doet. Ik het in het begin van het seizoen, als we altijd de boel opstarten, dan heb ik het altijd druk. Volle drukker als nou, ondanks dat we natuurlijk nou 2.500 meesken zitten hebben. Heb ik het in het varstseizoen met alles weer op rit zetten en dan heb ik het drukst. Maar er is nog volle meer. Want het hele toerismebevordering is een bende. Dat is helemaal versnipperen. Friesland marketing heeft er net meer. En Paul van Gessel heeft een huis gestuurd. Ja. En oh ja, ze zijn er al eens een ziekel houden. Nee, maar dat en klopt. En dan moest je weer een bladje opzetten. Maar dan kan je wel kijken van, vind je het zo leuk om daar je nacht aan de gang met al die dingen? Nee, nou ja. Ja, natuurlijk vind ik dat machtig. Daar je achter mee aan gaan. Nee, je moet altijd wel scherp blijven. En natuurlijk, wij kennen de promotie Friesland ken ik volle beter. En soms denk ik wel, hebben we nou nooit geleerd van wat er al mis is. Voor hen het NMBT, nou in Friesland marketing ben naar de knoppen. Tuurlijk, moeten we altijd weer aan de bak. En ze ben ik druk bezig vanuit de provincie. Ik ben druk bezig om de marketing weer goed op te zetten. Ze willen de VVV's samenwerken. Alleen ja, het is altijd weer te laat. Hè? En dat is juist nou gebeuren. Het loopt een beetje stil. Maar nou best ook, toen bij de IFK's, dat wie lifestyle en je pakken toen do en Rosalie Brundel en nou wat, Venema. De dochter van Tony Brundel. Ja, dochter van Tony Brundel. En het draait.
Het draait, ja. Nee, klopt. En dan zeg ik, nou, zet deze mensen kijk maar voor het Friese toerisme. Nee, maar ontslaan dat die John Jorritsma, maakt je daar maar het bestuur van. Nee, dan krijgen we 10 half misschien ik wel. Nou ja, dat ik wel zo. Dat verbaast me dan ik wel eens hoor hoe het mensen dan keuzes maken. En inderdaad, dan komen misschien de commissaris, heeft dan een idee en iedereen heeft een idee. Sommigen misschien wel wat ondernemers er erbij hellen om misschien een beter resultaat te krijgen. Dat ben ik wel maar in. Maar als dat nou zo is, bloedt er dan nog tijd om hem goed te zielen. Het bloedt altijd tijd om over goed te zien, maar dat ik ooit kan doen. Hoe wist dat? Ja, alleen maar ooit, dat ik het Jan. Nou, dan komt het even mis. Ja, maar komt het ervan? Hoe bedoel je dat? Dan komt het ervan dat je net goed geconcentreerd, net focus en net... Nou, dat wil je misschien wel. Vertel dat eens even. Ja, nee, maar dan heb ik misschien ik te vol hebben, of ik vertrouw te vol op. Meestal, je bent natuurlijk, je ziet emotioneel. En ik heb besloten om de les hier de tactiek te doen. En dan krijgen we een keer en denk van, nou ja, iedereen is reeft, of een aantal mensen meer heeft. Er zijn van mij een of 12 vol, dan wie ik in van hier. En ik look in de start meer river uit. Omdat ik vond dat ik te min power hier. Dus huppakee, varen. Gewoon hartstikke mooi. We zitten met voorin bij de 24 skippen. Bij de eerste 18 jaar of zo. Gewoon mooi, totdat we 2 dikke vlagen krijgen en dat tegen de boom krijgen ze de kamer dan. Maar joh, ja, daar ben ik net blij van. Ik heb even toch van, oh. Ik ken dat gevoel. Ja, en dan toch je het er wel uitvallen. Ja. Jawel, nee, maar dat is ik wel zijn. Maar ik heb toch van eigenlijk hier gewoon jij optreden met de jongens en ik wel signaal. En ik misschien toch, ik ben natuurlijk wel ik doe meer de tactiek. En want zit dat al goed uit. Maar in ieder geval, wij hebben de laatste een leuk ziel met signaal. En dan hiek misschien toch zitten met van Romke en nou stoppen op de boom naar beneden of een river weer inloeken. En dat heb ik net niet. En dat moet ik mezelf rieten, want ik ben toch de skipper. Ja, maar de skipper van de Grietje Obers. Ja. Ja, wat is dan de doelstelling voor je dit seizoen? Nou, de doelstelling is dat we graag in A-klasse consolideren willen. Ga op. Ja, voorzichtig, best voorzichtig. Ja, nee. Dat was bij de eerste traai en dat ken ik verdorie. Altijd wat maar met knap wel klaar, hè? Ja. En dan reven in, had het met. Maar dan ken we moeten naar de weetwatch. Ik moet zelf naar de weetwatch en het skip misschien ik wel even. Ja. Nee, maar hoe kan het toch klaar dat zafvolle skippers die willen al hier in de middenmoot aan. Ze zijn al eerst even voorzichtig. Nou, dat komt omdat het met alle nou beginnen. En we hebben natuurlijk wel wat een woelig voorseizoen aan. Als dan de Grietje Obers omgeeft en dan die zitten in elkaar en die hebben onervaringen. Dan worden mensen af en een beetje voorzichtig in stappen. Er is nou een heel soort verhoring in die vloot. Dan kan ik samen degraderen vanzelf. Klopt, ja, daarom. Dan is het een beetje heen en weer. En dat wordt voorkomen. Dat wordt voorkomen. En ik vind natuurlijk die A-klasse natuurlijk, ja, het is mooi. Maar kleren we degraderen, dat is natuurlijk, je raamt de wereld, die vergeet natuurlijk niet. Hè. Het is maar 1 week per jaar. Je moet wel relativeren. Hè. Maar, de beste, dat is dat bedrijf perfect. We hebben Douwe Visser, die doet dat zielen perfect. Ja. Lees daar nou ik van als dat juist, als die man praat niet. Ik heb super respect voor Douwe Visser, hoe dat doet met het team en Marit Faber erbij. Ik vind het geweldig. Ik denk, ze steken dat is maar het bouwmeester en door is Marije. Sorry, nee, ik heb je nou trommel. Ja, maar helemaal niks. Nee, maar de combinatie is natuurlijk super. Ja, de combinatie. Het is vrouw Faber. Maar ik zet de voornaam in. Het is Marit Bouwmeester. Maar klopt, nee, het is Marije Faber. Maar ze doet het wel hartstikke mooi. En ik denk dat, ik lees van een weekend een artikeltje van ja, de Douwe Visser is goed onder de wind. Zij is goed in de vorderwind. En vul hem ook perfect doen. En als ik naar jaren wat Douwe Visser, ik eis van zijn bemanning natuurlijk. Super is dat, hè? Ja. Dat ken ik niet eisen, denk ik. Dan moet ik zelf nog vol met die erin steken. En die wil ik niet vrij maken. Ja. Praat daar eens even verder, want wat morgen wordt de wedstrijd dan voor het goede doel, voor Serious Request. En Antje Selnerus had skippers vregen om in stare mooi te doen om deze benefietwedstrijd. Serious Koetsjesielen. Nou, dat is een benefietsielerij voor Serious Request. Dat is van het Rede Kruis. En dat is elk jaar has het glazen huis in een stad in Nederland. En dat zit dit hier in Ljouwert. En ik ben in Ljouwert, dus ik dacht van, hey, daar moet een actie komen. Want ik wil graag geld inzamelen voor Serious Request. En ik ben een scootjezieler, dus ik denk, nou, door middel van benefiet scootjezielen geld inzamelen. En het plan bestaat eruit dat je morgen om tolvoeren vanuit Starum mensen mooi varen laten op de scootjes. Mensen kunnen gratis mooi op de scootjes de IJsselmaar op. Ja, zeker. Ja, vanuit Starum werd de veerboord omgeleid. Daar kunnen mensen opstappen. We hebben 12 scootjes, dus ik ga ervan uit dat iedereen een keer mooi kan. En afhankelijk van hoeveel mensen er komen, gaan we kortere of langere tochtjes zielen. Ik ben altijd wel te pannen voor zulke dingen. Dus ik zei van, nou, dat wil ik wel. Om dat even mee te doen. Ik
kan het voorstellen dat sommige skippers zitten die nou ja, dat hele gevleen op snijden en dan even rustig aan, even een rustdag voor jezelf. Dat ze daarom net zo vol skippen hebben. Ik vind het al heel wat trouwens. Maar, Vies tolvolle soort? Ja, voor zo'n iets ja. Ik vind het wel aardig wat. En morgen laat je hem versterken in. Je hem toch net mooi aan een serious scootjes. Nee, want we moeten hier de kroeg in. En de skipper zei dat we om tolen voeren en dikke kaarten nog hebben. Dus dat wordt voor ons niks. Wanneer is die actie slagen? Hoeveel geld is dan bij elkaar? Nou, mijn streefbedrag is €1000. We gaan zielen. En bij weeromkomst in de haven, dan heb ik daar zo'n mooie molkenbus staan. En dan mogen mensen zelfs weten wat ze doneren. Ja, dus wat ze het wurg voelen. Dus als ze het helemaal geweldig voelen, dan mag ze een soort geld doneren en anders misschien wat minder. Wat voor waar krijg je morgen? Ik denk dat het zinnig is. Een beetje bewolking en wat minder wind, windje treien, fjouwer. Voor mij komt dat helemaal goed. Ja, en dat je mooi zielen willen, dan kun je melden bij de veerboord om tolvoeren. Klaas is er net, want die moet mooi naar de preek. Of ja, Klaas? en de Mike was wat oors bij scootjes hielden. Maar een andere keer, ik heb wat in, ja, voor Series Request. Een veiling. Ik in mijn hand net scootjes hielden. En zo, dat is wel leuk. Ik bij al deze clubs, SK's, hier ik, dat alle mensen binnen die toch altijd weer wat doggen, wat extra doggen. En dat natuurlijk een heel soort besturen. Er zijn wel 400 mensen bij belutsen. En Romke erin van. En nou, dat vind ik wel geweldig. Maar nou is de vraag, is het echt te kwetsbaar? Nou, dat zou wat krap wordt in de economie, Romke. Ben zo volle schepen staan ik te Cape. Dan was ik was wat benauwd. Houden we dit vol? Ja, heel kwart eventjes, heel kwart antwoord. Ja, ik ben ook wel eens benauwd, maar ik denk van de andere kant, we moeten ook maar weer af en toe weer mooi waar hebben. Zoals nou, dan gaat dit al weer volle beter natuurlijk. Hè? Ja. En dan heft dat zich, dat benauwde gevoel zich een beetje op, heb ik het gevoel. Ja, en het wordt dan ik wat wil keper om een scootje te kepen. Ach, zo is dat. Wij moeten even zien wat Ilke zei van Staren. Want wat zijn de verwachtings? Ilke Lok. Manje is het IFK scootjesielen op de IJsselmar bij Staveren. Op een nij de IJsselmar. En die kan lieke vreed wezen als die van Joert. Want ik de Zuidwestenwien bij Staren bezit dat er hele hege wegen staan. Maar midden in Staren staat het beeld van het vrouwtje van Stavoren. Ja, dat eigenlijk boerte die in had voordat ze te heuge greep in haar lippen. En dus moeten de skippers ik weten dat ze dat komende manje net dwaan moeten. En op zee komen wil ze zee zei van wij willen dat net. En ik wat zee zitten, want vroeger zijn we dan de Zuiderzee, maar door de Blekerzijde, wij in Staveren zitten nog altijd gewoon de zee. En liet de scootjesielers goed begrijpen dat de IJsselmar zee is, zo nou en dan, als de wind uit het zuidwesten komt. Het vrouwtje van Stavoren had boete dienen, dat hoeven alle skippers net meer te doen. Precies, dat zei Ilke Lok. Nou, brengt mij bij het Waberjocht van Manje. Het wordt weer warm, 28 graden. Wind komt uit het zuiden, krijgt treien. Dus volgens mij kan ik gewoon zield worden, toch? Ja, ik heb een ziel. En dan gaan we wel. Prachtig. Wat een prachtig, dat is nou wel mooi. Ja, wij er nog eens in. Eindelijk kunnen er echt die IFK's los. Ons afvier, dit is de eerste editie van het Scootjesjournaal bij de IFK's. Ik zou zeggen, Allier, Manje, dan bij het Scootjesjournaal. Dag.